is de O en de U. Ja, zo spreek je het uit. Dat was een Nederlandse inzending. Nou hebben wij wel dialecten in ons land. Kijk, het Fries is een taal, maar Limburgs is een dialect van het Nederlands. Laat ik nou stuiten op een ontzettend grappig kerstlied. Het wordt gezongen volgens mij door Ivo Roosbeek. En in deze nacht past dat wel een beetje. Een wat cynische grijns. Christmas op het tankstation. Christmas op het tankstation. Ik word liever thuis. Het vuur ging door het laaien. Verzindende vlammen opgegaan. En de hemel zag ik tegen Petrus. Doof ik volgend jaar. Gelukkig niet op het tankstation te staan. Christmas op het tankstation. Ik word liever Ivo Roosbeek, zo heet hij. Op allemaal Limburgse kerstliedjes, maar deze is wel heel grappig. Christmas op het tankstation. Je hoort de knallen als het ware. Jerry Jeff Walker is de volgende artiest. Die heet helemaal geen Jerry Jeff Walker.